De spottersbult onder Rane van de Leeuwarden Vleenbasis is een begrip in de wraad van de Vleentugfans. Oer een paar weken staan hier weer spotters uit het hele land om de internationale oefening Frisian Flag te volgen. Maar deze keer zouden de wolvers meer in de bult zitten kennen als er bovenop, want de moezen hebben de bulten ek voen. Ja, we zien hier de spottersbult. Hierboven staan over een paar weken over de 100 vliegtuigspotters. En in de helling die naar het maaiveld gaat, zien we tientallen gaten. Hier, daar. Nou ja, en zo gaat het door. En wat we ook zien is dat roofdieren hier al beginnen te graven om de muizen naar boven te halen. Met als gevolg dat de helling instabiel dreigt te worden. De Aviator Club Ljouwert maakt hem grote zorgen over de gevolgen van al die gotten in de spottersbult. Er moeten maatregels genomen worden om de bult weer veilig te maken. In ieder geval moet de heuvel voldoende stabiel zijn. Dus misschien dat er extra zand tegenaan gezet moet worden om te voorkomen dat hij naar beneden komt zetten. En voor de langere termijn moet er natuurlijk iets aan de muizen zelf worden gedaan. Maar ja, dat is iets wat voor de hele provincie geldt.